Ja, het is al een heel schofflien dat ik begonnen ben. Ik denk ik zo'n 8 jaar dat ik ermee begonnen ben. Een vriendin van mijn broer die hier een KW opvangen en dat vond ik heel leuk. Dat ben ik geweest. Ik dacht, goh, dat liep me wel wat. Toen ben ik begonnen met mijn knieopvang. En toen bleek dat er best wel veel een vraag naar wie en toen is het steeds groter geworden. Knien, daar had ik wat mee. Dat had ik mijn hele leven lang gehad. Ik kan me net herinneren dat we zelf knien hingen. En toen wie ik een Iris 4 of 5 toen vroeg mij, ja, wat was op die jedje gaan? Nou, dat wie een knie. Dus ja, ik ga wat met knien. Wat vonden die ouders ervan toen je maar dit plan koos? Nou, op zich vonden ze dat best wel leuk. Het begint natuurlijk lied, dus toen was de eerste een paar knietjes erbij. Nou ja, dat is prima. En ze groeiste wat in en ja, zolang als ik het zelf al een keer dier, dan vind je het prima. Ik zwaar het er zelf waar, ik eet niet aan, drink niet aan, dus hij had hem hier in de geen omzien naar. Dus dat vonden ze goed. We wisten daar je nacht mee bezig natuurlijk. Maar ja, voordat ze naar je squal of naar je stage is, dan maast er een weer langs, maast de BC een beetje en hoe liep het. En als het thuis komt, ja, dan mag ze wel eten en drinken niet aan. En ja, dan ben er altijd bezig bij medicijn gaan matten, westen 2-3 keer deze dwaammas. Ja, en zaterdag, de hele zaterdag ben ik hier in het hok, maar dan moet ze keer maken worden, moet oprommen worden. Ja, maar het biasselen worden, dus ja, dan komt de hele verzwaring erbij. Goed zo, keurig. En dan zou ik denken bij een knieopvang, daar vang je eigenlijk alleen maar knieën op, maar dat is net weer, hè? Nee, er komen altijd orenmeesters die bellen je op en zeggen, nou, ik ga een cavia, maar een knie en kan die er komen? Nou, zeker, ja. Dan komen die ook, dus er zitten ook wel eens cavia's, maar ook orenbeesten worden wel eens gebracht, er worden ook wel eens vogeltjes gebracht of orenlietse beestjes. Nou ja, die breng ik meestal weer ergens oors in, maar er komt van alles binnen. En waar komt die leefde voor bisten? Waar komt die bij? Ja, dat zit erin. Mijn hele leven lang ben ik met beesten, mijn opleiding had met beesten te maken. Dus ja, dat zit er gewoon helemaal in. Ja, want voor die studie, waar bist met douane? Ik doe de opleiding dierenartsassistenten. En daar ren ik nu ook stage van, ben bijna klaar. Ik maak nog een paar maand en dan mag ik klaar wezen. We hadden totaal 40 jaar hier en 40 jaar 6 dagen in de week. En we kregen een mogelijkheid om op te houden, dus we zijn die stap. Goedemorgen. Goedemorgen, Anke. Ah, wat leuk. Ja, ik ben vast door. Hartstikke bedankt. De koe erop. Ja, ik denk. Nou, mooi toch. Bedankt, Anke. Alsjeblieft. En mooi, wat voor gevoel maakt je al je laatste ronde nou? Nou, ik vind er niks van. Het maakt heel bord wennen. En we moeten dan zien of we vrije tijd wat invullen kunnen, maar dat zal wel lukken. Stuur je het zin op? Jawel. Ja, toch wel. Jawel. Het is vreemd.
Hielke. Goedemorgen. Dit is de laatste rij, hè? Dat is vreemd, maar helemaal niks. Even net blij mee. Nee. Ja. Alsjeblieft. Ja, fijn, dank u wel. Ik zal het op een stapel lezen. Ja. Nou, dat vond ik goed. Halve 30 is het. Bedankt voor de boodschap. Ja. Zie je nog. Best, Kees. Oké, doen we. Doei. Hoe vind je het dat dat maar ermee ophoudt? Verschrikkelijk. 40 jaar lang had er hier kwam. Dat is net niks. Het was altijd goed. En nu hebben we niks meer in Zeruzen. En dat is het minste. Hè? Een prachtige tijd hoor. Schitterend mooie tijd, met ups en downs en proddelal. En ik ga onderwijs wel petten in een lampendraad bij klanten, moest me die pet er even in draaien bijvoorbeeld. En zulke dingen. Nou, dat is wat weer, hoop ik. Maar dit wordt wel aankijken. Ja, dit wordt heel bord aankijken. Heel bord aankijken. Dag Koos. Hielke is net de enige die met pensioen gaat. Nee, ik ben thuis altijd een drokdwaande aan het werk en we hebben het 40 jaar te gedaan. En zonder we hier het net kennen. Dus we gaan beide met pensioen en zelf voor mij ik heel los worden. Maar wie zorgt het wel? Maar dan zit je maar te jaren thuis, hoe komt dat? Ja, dan maken we erop uit. We maken de wraad in. En geniet je. Dat leek het me het mooiste dag.